pica culita, aquí no tem protocolo. Senta pra bombeira. Pica, pica culita. Pica, pica. Pica, pica. Esa agita, pica, pica, currita. Pica, pica culita, aquí no tem protocolo. Senta pra bombeira. Pica, pica culita. Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros, en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. You get the best out of yourself every day. But where can you get the best tropical products for yourself, family and friends? You do that at eToco. eToco is the online store that specializes in Antillean, Latin American and American products. Short break at eToco, you can get your favorite herbs, drinks, snacks, hair products, cleaning products and much more. In addition to the excellent service you have come to expect from eToco, we package your order carefully. We will send you your products as quickly as possible. We respond to your calls and messages. You get your products delivered to your door, so you no longer have to lug around in the rain and cold. From Rotterdam, to The Hague, Antwerp, to Central Limburg, and Sketta to Groningen, eToco delivers everywhere. Boa noite, tur gente, contampai, com nós tá lorando com é frio. Me te espero que tu rende tá vendo bom a noite. Tur coisa ok que tu rende. Me te começar por mim com me lubida de desejar tu rende bom semana. A noite pica tá vai tá na holandês pa sombra 13 baros ta holandês, anto eorei a noite nós tem pica na holandês. Anto papiando com 13 nós também 13 dilanti di com mi chiara bene com 13 tem pica talk show. Dus zolang minta tarde mas laga nos comissa com bini con nos invitado a noite com 13 baros anto asina programa por comisa. Sigur, laga nos bini com 13 baros den pica talk show. 13, goedenavond. Goedenavond. Welkom. Ik sta in Rotterdam. Welkom. Welkom in Pika. Ik hoop dat alles goed met jou gaat.
En dat we vanavond een hele fijne uitzending zullen we hebben. Nee, ik hoop het ook. Ik Oké. hoop het ook. Maar zou die leren? Nee, laten we beginnen. Ik begin bij het begin. Wie is Tracy Barros? In eerste instantie kan je mij heel goed horen, ja toch? Ja, mensen horen Hoor je? je mij goed? Ja, ik hoor je perfect. Oké, mooi zo. Ik hoor je wel op afstand, maar dan moet ik het mee doen. Oké. Oké. Nou, ik ben Tracy Bouwers. Ze noemen mij de Schittereen. En ik ben helder zien, horen, weten, voelen, ruiken, proeven, praten over levenden. Dinsdag komt mijn 22e boek uit. Dat is al nogal wat. Dus ik ga ook volledig in het Frans. Op het moment dat ik helemaal overschrijf, ik door mijn meester, die heet Isa. En die neemt mij over. Dus ik ben eigenlijk maar zijn instrument. Zo noemt hij mij ook. Een instrument. En ik ben de oprichter van Isaac en de Schittereen. Dus daar heb ik 3 locaties in Rotterdam. Eentje in IJsselmonde. Eentje in de Kreekplein. Eentje in Vinkenbaan. Zuid. En eentje in Noord. Dat is achter het station Jacob Looystraat. Er zijn 3 voedselbanken opgezet voor de minderbedeelden. Dus ik ben heel erg gelovig in de zin van geven. Ik geloof dat op het moment dat je jezelf gaat geven, in de positieve zin van het woord, dan krijg je eigenlijk altijd terug. Alletgene wat ik dus heb, mijn hele leven, mijn bestaan, iedereen die eigenlijk op mijn schouders mee gaan, mee zijn en meegetild worden, zijn eigenlijk op dat moment open voor één ding. En dat is het geloof dat er meer is dan het oog laat zien. Dus eigenlijk het paranormale kan je het noemen, de spirituele kan je het noemen, of gewoon de wereldse aardse dingetjes kan je ook noemen. Wel, ik doe eigenlijk mee met de wereld. Ik leef ook eigenlijk al 52 jaar hier op aarde. Oké. Maar laten we stuk voor stuk met die hele verhaal van jou. Kom je vanuit Nederland zelf? Want die naam Barbaros volgens mij is er niet een Nederlandse naam. Nee, ik ben Portugees. Dus mijn ouders en mijn roots zijn Portugees. Alles in mijn familie is Portugees. Mijn vader en mijn moeder, oma, etc. Maar ik ben geboren in Luxemburg. Dus daar ben ik geboren en ik heb ongeveer bijna 17 jaar daar gezeten. Tot ik wist eigenlijk vanaf jongs af aan, op mijn 10e, gooi je niet. Dus ik had eigenlijk ik heb de tijd afgewacht tot ik gewoon mijn spullen kon pakken en trok. Dus ik ben naar school gegaan en nooit meer terug. Ben ik gewoon naar Nederland getrokken. En dat is hoe lang geleden? Ja, ik was toen 16, bijna 17. En ik ben nu 52, dus aan de poot. Oké. Maar wel met vakantie geweest? Nee. Ik heb één keer toen ik jong was een schoolreis gedaan met de school. En dan kwam ik, het was een dagtripje naar Rotterdam en Amsterdam. Maar verder wist ik niks van Nederland. Helemaal niks. Maar ik wist van de spirituele kant, ik hoor hier niet te zijn. Dus ik wist van, ik hoor gewoon in Nederland te zijn. En dat blijkt ook zo te zijn, want ik ben in Nederland en ik heb alles opgericht in Nederland. Ik heb mijn kinderen hier gekregen, ik heb ze opgevoed, ik ben oma. Alles is in Nederland, maar ik heb wel heel veel trek naar het buitenland. Dus ik heb ook heel veel van het buitenland gezien. Dus ik heb eigenlijk heel veel gereisd, zeg maar. Maar ik ben Portugees van afkomst en mijn ouders ook. En ik spreek Portugees, ik spreek Frans, ik spreek Duits, ik spreek 5 talen. Dus dat is wel een beetje makkelijk. Fijn. Ik begrijp van Gerard dat het geluid is niet goed, maar ik hoor je heel goed. Dus Ja, ik hoor jou ook. Ik weet niet of ik eigenlijk ik had al een poging gewaagd om binnen te komen. Ja. En ik hoor steeds de muziek op de achtergrond. Dus ik weet niet of ik... Niet meer, toch? Nee, ik hoor de hele tijd al de muziek achter de grond. Maar ik weet niet, omdat ik had al een poging gewaagd, of ik 2 keer ingelogd ben. Oké, maar nu niet meer. Je hoort die muziek niet meer.
Jawel. Ja? Ja. Nee, ik hoor niks. Ja, ik wel. Dus ik vraag me af. Maar ik ben bang om uit te loggen. Want ik ben bang dat ik niet meer in kan loggen. Want ik moest helemaal inloggen met knopjes hier, knopjes daar. En daar ben ik niet zo goed in. En toen had ik al ingelogd. En daar is de muziek gegaan. Toen heb ik nog een keer ingelogd. En nu vraag ik me af of ik 2 keer ingelogd ben. Nee, nee. Je bent er niet 2 keer ingelogd. Dat weer niet. Nee, dat niet. Dus Ik hoor wel de hele tijd doen, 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 doen. ja, nee, maar nee, dat is het niet. Maar oké. Anna, Dus laat de me hele tijd hoor ik dat geluid. Doen, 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 doen. Oh, nu wel. Zeg Gerard, nu wel. Dus, oké, Gerard, dankjewel. Dus we gaan nu verder. Tracy, een vraagje. Hoe oud was jij toen je ontdekt dat je een gave had? Eigenlijk altijd. Ik wist het eigenlijk altijd. Ja? Ik wist eigenlijk altijd sinds dat ik klein was, wist ik er is iets met mij. Maar ik wist ook dat ik het niet mocht zeggen. Dus mijn hele leven heb ik gewoon, tot mijn 28ste, heb ik mezelf eigenlijk verstopt. Durfde ik niet uit de kast te komen. En toen op een gegeven moment de stem in mij zo sterk werd. En ik had eigenlijk alles bereikt wat ik al wilde bereiken. Ik had een carrière in de verzekeringswereld. Ik had een huis gekocht in Maden. Ik had alles eigenlijk al wat mijn hartje wilde. En dus ik hoefde deze wereld niet. Op een gegeven moment de drang werd steeds groter. En de duidelijke boodschap werd steeds groter. Jij gaat voor mij werken. En ik had zoiets van, hoe ga ik een onzichtbare wereld zichtbaar maken? En ik heb de zorg voor kinderen. Ik had toen de tijd 3. En later kwamen er 4. En mijn partner toen de tijd, die zorgde ook voor de 4e. En ik ging mezelf spiritueel eigenlijk een jaar lang in de oefencircuit zetten. Ik ging oefenen. Ik ging eigenlijk kijken, oké, als ik gek ben, dan ben ik gek, kom ik daar echt wel snel genoeg achter. Toen ben ik op gaan treden in de zalen. En ik werd gewoon zo snel overal gevraagd. Dat mensen letterlijk een half jaar zaten te wachten. Tot ik eigenlijk ruimte had in mijn agenda. Om gewoon een avond of een middag bij te hebben. Dus mijn agenda was gevuld. En ik doe dit werk nu al 24 jaar. Ja. En 11 jaar geleden kreeg ik weer een droom dat ik naar Rotterdam moest komen. En ik dacht, wat moet ik in Rotterdam doen? Ik zit goed. Ik treed elke dag ergens op. Ik doe mijn ding. Ik ga naar huis. Ik hoef helemaal niet meer dan wat ik heb. En op een gegeven moment ben ik naar Rotterdam gekomen. En toen kwamen steeds meer dromen en meer dromen. Dat ik dus voor Isaac en de Schittering moest gaan werken. Dat ik dat op moest gaan zetten. Ja, en alleen maar angst. Is niet mogelijk. Ik vond de grote stad voor mij niet aantrekkelijk genoeg. Omdat ik was in Nieuw-Voorsmeer, daar woonde ik. En ik trad overal op. Elke dag in België en heel Nederland. Ik reed 100.000 kilometer per jaar. Ik hoefde niet in de grote stad. Ik vond het fijn om iedere keer afgelegen te wonen met mijn kinderen. En mijn partner toen de tijd. Rotterdam werd het. Ik heb 5 regels waar ik me aan hou. Dat is luisteren, geloven, vertrouwen, overgave, gehoorzaamheid. Dus al hetgene wat ik hoor, daar luister ik naar. Ik geloof, ik vertrouw, overgave, gehoorzaamheid. En daar heb ik eigenlijk al hetgene wat ik bezit, heb ik opgebouwd. Mijn hele Isaac en de Schittering, mijn hele boeken, mijn hele optreden, mijn hele vertrouwen. En ik leef letterlijk carpe diem, in het nu. Ik leef moment op moment. Ik denk niet 's ochtends wat ik 's middags ga doen. Ik denk niet 's middags wat ik 's avonds ga doen. Ik laat mezelf leiden op de dag zelf. En ik luister naar de stem in mij. En de stem is afgestemd op de Heilige Geest. Want ik ben heel gelovig. Dus ik kan ook in tongen spreken. Dus ik bid ook. En ik predik ook. Ik teach ook. Ik geef yogalessen. Van alles doe ik. Maar niet ik. Dat is allemaal in connection met de generator. Met wat ik dus God noem. Maar andere mensen kunnen het anders noemen. Maar ik noem het God. Voor mij is God, de goddelijke wereld. En meester Isaac. En meester Jezus. Mijn inspiratie om mijn leven het beste te doen. Ik hou me ook aan de 10 geboden. Zoals, gij zou niet liegen. Gij zou niet dit gaan.
Daar hou ik me allemaal aan. En dat is, voor mij is simpel. Maar voor mensen is het niet simpel om bij wijze van spreken niet afgunstig te zijn, niet jaloers te zijn. Gun de anderen wat je jezelf gunt. Lieg niet, ook niet voor je eigen bestwil. Al die dingen hou ik me gewoon aan. Oké. Hier Bertha, vraag. Bent u collega van Jomanda? Nee. Toen ik nog in de ontkenningsfase was ik aan het strijken. En op een gegeven moment hoorde ik in mijn hoofd Jomanda. En ik had het iets op tv van gezien. Toen ging de telefoon en werd iets georganiseerd of je naar Jomanda wilde gaan op Goede Vrijdag. Ik was nog jong, ik kende Jomanda niet. En ik wilde eigenlijk dat niemand wist dat ik dingen hoorde en zag. Ik wilde niet, dat is net een homo, niet homo-achtig over wil komen. Ik wilde niet paranormaal zijn, ik wilde normaal zijn. Het lukte me vrij goed, maar op een gegeven moment kwam ik er toch niet aan. En dus ik kreeg een telefoontje, het was iets georganiseerd voor Jomanda. En ik ben daar, vroeg mijn partner toen het oké was, ging daar naartoe. Was voor Goede Vrijdag. En op het moment dat ik binnenkwam, voelde ik de energie daar. En ik moest bloemen neerzetten voor een overledene. De enige die ik me kon bedenken was mijn overleden broer, die ik niet kende. Was voor mij geboren. En ik had gele bloemen ergens geplukt. En ik wachtte tot zij vroeg, kom je naar voren. En mensen van die en die soort komen hier. Ik kwam naar voren, ik legde de bloemen neer. En ik voelde dus eigenlijk die energie in die ruimte. Maar ik ken Jomanda niet. Maar ik weet wel dat op dat moment ontzettend veel gebeurde. Wel om 3 uur gingen we de handen sluiten en bidden voor de kruising. En ik klapte gewoon voor. Ik klapte met mijn hoofd tot mijn voetjes en omhoog. En trilde alsof ik in 2000 volt was. En ik wist echt niet wat mij gebeurde. Toen zag ik op een gegeven moment de hemel opengaan. En ik zag gewoon eigenlijk Jezus aan het kruis. En ik hoorde de stem: Vader, vergeef deze mensen, weten niet wat ze doen. En toen ging het licht weer bij mij aan. Dus ik wist niet, ik was helemaal back af toen ik terugging naar huis met de busreis. Ik wist niet wat mij overkwam. Ik wist niet wat het was. Ik wist alleen maar dat het wel zo was. En later kreeg ik dus antwoord op deze vraag. Toen ik aan meester Isaac ging vragen, wat was daar gebeurd? Ja, dus later kreeg ik de antwoord op. Jomanda, weet ik dat zij in die tijd wel een kanaal was tussen de ene wereld en de andere wereld. Dat mensen haar hebben veroordeeld en dat zij zichzelf heeft veroordeeld en eigenlijk de goddelijke wereld de rug toe heeft gekeerd. Begrijp ik allemaal wel. Omdat als je als instrument gebruikt wordt van degene zijde, ben je nog steeds een mens. En als zij dus de fout heeft gemaakt, had ze moeten bekennen dat ze de fout heeft gemaakt met Jomanda of met Sylvia Millenkamp. Had ze moeten doen. Maar blijkbaar heeft ze koppige staag en ze is een stier voorgehouden dat ze dus eigenlijk gelijk stond. En blijkbaar heeft het haar mediumschap gekost en is ze gevlucht naar Canada. Maar ik heb haar letterlijk op dat moment gekend in de tijd dat ik nog een ontkenning was. Dus ik ben naar een zaal in Tiele geweest en ik heb gevoeld dat daar echt werkelijke dingen gebeurden. En als je de documentaires terug gaat kijken, zie je ook dat al die mensen echt niet gek waren die daar van alles beleefden. Dat zij de rug toe hebben gekeerd en eigenlijk haar mediumschap weg hebben gezet omdat het haar te veel werd, begrijp ik wel. Omdat je bent ook mens, dus kan je ook allemaal te veel worden. Maar ik heb ook vaak op het punt gestaan dat liever deze wereld mijn wereld niet was. En dat ik gewoon een normale mens was. Zoals jullie ook allemaal. En niet dingen hoorden. Omdat mensen gaan je uitlachen. Mensen gaan je uittesten. Mensen komen bij je om alleen maar te plukken en te halen. Maar op het moment dat je ze nodig hebt, kunnen ze je de rug toekeren. Of zoals Jezus eigenlijk aan het kruis genageld wordt. Dus als jullie naar achter kijken, zie je dat ik daar Jezus heb. Ik ben gelovig. En ik weet dat hij het kruis van ons heeft gedragen. Maar eerst heeft hij allemaal wonderen verricht. En later werd hij wel door de mensheid gekruisigd. En dat gebeurt met ons ook. Dus ik weet dat hoe goed ik ook ben en hoeveel ik ook doe elke dag weer. Op het moment dat mensen genoeg van mij hebben, gaan ze mij aan het kruis nagelen. Dus ja, ik verwacht eigenlijk van de mensheid niks anders dan dat ik mijn werk doe. Dus ik verwacht van de mensheid niks. Ik verwacht van God alles. Dus God die genereert mij. En geeft mij de generator om mijn werk te doen. En de mensheid, daar geef ik alleen de informatie en de boodschappen. Wie aan mijn zijde blijft, blijft aan mijn zijde. Wie mijn vrienden zijn, zijn mijn vrienden. Wie niet, is ook goed. Ik heb ze niet nodig. Ik heb alleen God nodig.
Ja, iedereen heeft alleen maar God nodig. De innerlijke God. Zeker. Gerrit schrijft iets hier. Tracy. Klopt het dat Madonna een satanist is? Kijk, ik ken Madonna niet persoonlijk natuurlijk. Ik zit niet in deze glamourwereld. Maar als jij zulke gedachten hebt, dan kom je niet voort uit God. Kijk, ik zou me niet durven om zulke expressieve uitingen te uiten. Ik zou niet durven om de naam buiten God om te gebruiken. Ik hou me letterlijk aan de 10 geboden. En ik hou me ook aan wat jij bent, ga je uittrekken naar je toe. Dus ja, hoe zij van binnen is, ja, ik geloof niet dat ze kloppend is. Ik geloof niet dat zij helemaal op een rijtje heeft om als zo'n volwassen vrouw, een oudere vrouw, zich zo te gedragen. Dus hoe haar wereld eigenlijk is ontstaan, ja, met glitter glamour word je ook niet normaal. Denk ik dat ze niet helemaal normaal is, nee. Oké. Ja, ik wil zeggen, welkom Gerrit, welkom Bertha. En goedenavond jullie allemaal. Tjel, goedenavond. Leuk dat jullie er zijn. Dus Lucy, mi amor. Een goede antwoord gegeven. Ja, heel diplomatiek. Dat is ook de waarheid. Ja, Lucy. En nog iets, Tracy. Hoe oud was jij toen je had je eerste ervaring met het onzichtbaar? Je eerste ervaring met... wat was je eerste ervaring met je gaven? De eerste echte ervaring, wat ik dus niet kan begrijpen, is dat ik eigenlijk altijd wist wat de kinderen op school eigenlijk altijd over mij vonden en dachten. Dus ik ging met kinderen niet om, omdat ik hoorde de gesprekken thuis. Ik hoorde dat de kinderen, omdat mijn vader een hele sterke man was, een dictatuur, en mensen hem eigenlijk op een bepaalde manier naar keken en ik was de dochter daarvan. Dus heel veel kinderen die kregen gesprekken thuis die niet positief waren over mij. Dus ik wist eigenlijk die gesprekken. Dus ik bleef eigenlijk uit de buurt van die kinderen. Want ik wilde niet dat zij ruzie kregen. Maar ik begreep nooit waarom ik dingen wist. En toen ik 16 was, of 14, nee, jonger, 14, 15, weet ik nog dat ik in een computerles was. En ik kon nooit meekomen met leren. Ik kon nooit leren en ik kon nooit meekomen. Ik was zo, ze dachten, ze is autistisch of ze mankeert wat. Ik kon nooit tegen die trillingen van de klas. Ik was anders. En ik weet nog dat ik in de klas was en ik keek op een gegeven moment een meisje aan. En ik herinner me alles. Ik herinner me ook haar nog. En ik weet dat ze Gramelina heette. En ik zei tegen haar, ik ben paranormaal begaafd. Indem ik eigenlijk nog nooit van dat woord had gehoord. Dus eigenlijk wist ik eigenlijk dingen die ik nooit kon weten. De eerste echte ontmoeting met meester Isaac was dat ik 's ochtends in Maden was. En ik voelde, ik moet naar Beuningen. En ik ging daar naartoe, een heel lang verhaal. Maar ik ging daar naartoe. Er was iemand die deed aan Reiki. Maar ik kende dat ook niet. En ik dacht, ik moet hier zijn. En op een gegeven moment, nou, we gingen een wandeling doen. En ik denk, nou, ik ga naar huis. En hij raakt mij aan en ik raakte in trance. Ik ben 2 uur in trance geweest. En toen stond meester Isaac voor mij. En hij ging in mij. En ik wilde hem zien zoals ik jou ook zag. En mijn handen begonnen te klapperen en klapperen. En ik hoorde luisteren, geloven, vertrouwen, overgave, gehoorzaamheid. En ik zei, wie zijn jullie? Wie zijn jullie? Waarom vallen jullie mijn hele leven lastig? En toen lieten ze mij een blauw licht zien. En dan zeiden ze, daar ga je mee werken. En toen lieten ze me zwart licht zien. En dan werd ik weggetrokken. Daarvoor ben je beschermd. En ik kreeg zoveel liefde over me heen. En ik wist gewoon, ik moet met hem gaan werken. Maar ik wist echt nog niet hoe. Dus ik heb nog een jaar zitten oefenen. En alle toevalheden die ze konden maken, hebben ze bij elkaar geraapt om mij te krijgen waar ik nu ben. En nog dagelijks ben ik dankbaar voor. En dagelijks weet ik heb het niet in eigen handen.
Omdat het moment dat ik gewoon een overtreding doe, die buiten de wetten zijn van de kosmos, zeggen ze, nou, jij bent niet meer geschikt. En dan gebeurt met mij hetzelfde dan met Jomanda. Dan word ik niet meer gebruikt als instrument. Dus ik hou me heel erg bezig met de regels volgen, meditatie, zuiver houden, goed eten en niet met slechte mensen omgaan. Behalve als daar weer leermomenten uitgehaald moeten worden. Maar ik moet ook mezelf blijven ontwikkelen. Want ik leer het vanaf de praktijk en niet vanaf de school. Oké. Tracy, je praat over de schitterende Isaac. Wie is de schittering Isaac? Kun je ons uitleggen wie hij De schittering is eigenlijk de naam die meester Isaac aan mij heeft gegeven. Omdat hij gaf les aan iedereen door heel Nederland. En hij gaf les en hij ging mensen dopen. Hij zegt, jij bent voor mij de rots in de branding. Jij bent voor mij de gever. Jij bent voor mij. Hij ging mensen dopen. Maar hij sloeg mij over. En op een gegeven moment gingen de studenten vragen, waarom krijgt zij geen naam? Hij noemde mij alleen maar instrument. Hij noemde mij nooit Tracy Barros. Hij noemde mij nooit Schittering. Hij noemde mij nooit Anna. Dus ik heb eigenlijk geen naam gehad. Mijn vader wilde mij al geen naam geven en ik liep nog zonder naam rond. En toen op een gegeven moment, ik weet nog dat ik in de scheiding zat. En toen op een gegeven moment in Roosendaal, ik weet eigenlijk altijd alles nog, zei hij in die middag, we gaan haar dopen. En toen noemde hij mij de Schittering. Hij zegt dat ik een diamantje was die gepolijst moest worden. En hij legde het hele haar fijn uit. Hoe hij die naam eigenlijk had opgebouwd. En toen werd ik de Schittering. Toen moest ik resoneren op die naam Schittering. Dat vond ik moeilijk, omdat ik was niet blij met mijn leven. Ik zat in een scheiding. En ik had last van mezelf. En ik moest die naam actief maken. Dus ik ben Tracy Barros. Is niet mijn echte naam. Omdat Tracy Barros de naam die ik mijzelf heb gegeven toen ik van huis uit ben gegaan. Mijn vader noemde mij eigenlijk, waar is de jongste dochter? Hij noemde mij nooit bij naam. Dus ik had geen naam. Ik wist niet hoe ik heette. Op mijn paspoort stond Anna Teresa Barros. Mijn moeder zei altijd Anna of Teresa. En mijn vader noemde mij de jongste dochter. En dus ik ben weggegaan met een nieuw begin. En ik heb mezelf Tracy genoemd. Maar Tracy is de persoon die eigenlijk mij heeft gemaakt. Dus Tracy is de vrouw met heel veel ervaringen. En als Tracy Barros is, ja, mijn stage name. En meester Isaac heeft mij mijn spirituele naam gegeven. De Schittering. Oké. Lucy heeft een vraag voor je. En dat is, ik heb een vraag voor Anna. Hoe kan je met het universum connecteren? Voor mij is het eigenlijk hetzelfde. Hoe kan je schaatsen? Dus oefenen. Dus pas geleden was mijn kleindochter jarig en we gingen op de schaatsen. Nou, ik ging achter een pop lopen en daar is dat zo ingewikkeld om te schaatsen. Nou, een paar weken daarna ben ik in Holiday on Ice gegaan en ik zag ze over schaatsen vliegen. Toen dacht ik, oh, wauw. Dus op een gegeven moment hoorde ik in mijn hoofd, oefenen. Oefening baart kunst. Kijk, jij wordt geboren met de gave. Nu als ik met jou spreek, heb ik geen Isaac naast mijn zijde nu op dit moment. Maar op het moment dat hij wil, komt hij aan mijn zijde, gaat hij vertellen wat hij wil vertellen. Ik connecteer met de kosmos doordat ik mezelf openstel en mijn gedachten uitschakel. De meeste mensen hebben een filter. En de filter is de gedachten. Doordat jij in gedachten gaat denken, ga je eigenlijk denken wat je moet zeggen. Ik denk nooit wat ik moet zeggen. Ik voel wat ik moet zeggen. Dus het moment dat ik met iemand ben, voel ik de energie. Ik voel wat ik moet zeggen. En dan heb je nog die stem boven, natuurlijk. En dat is meester Isaac of een overledene die mij op dat moment vertellen wat ik moet zeggen. Dus ik word overgenomen met hun energie. Mijn energie wordt één energie. Dus ik plug in. En dan word ik gewoon gestimuleerd om dat te vertellen. Maar ik voel in mijn hart wat het met mij doet. Dus ik krijg zo'n bovennatuurlijk gevoel die je zelf niet zelf in het dagelijkse zelf hebt. En heel veel mensen zijn zo verwijderd van zichzelf dat ze niet eens weten wie zij zijn. Laat staan als zij moeten weten hoe iemand is die dood is. Dus je moet eerst jezelf goed kennen voordat jij de andere eigenlijk gaat uitleggen
hoe die is. En hoe die in de wereld is geweest. Omdat het ligt niet aan jou. Ik ben een helderziende. Ik zie helder. Ik hoor helder. Ik weet helder. Maar wat ik krijg, is niet zo dat ik in de bron der wijsheid ga plukken en ga kijken. Nee, ik heb een meester die beschermt mij voor al wat er is. Omdat de kosmos is groot. Dus mijn meester Isaac beschermt mij van de informatie van de andere kant. Dus hij laat alleen maar toe wat ik op dat moment nodig heb om dus te vertellen. Dus wat ik niet hoor, ga ik ook niet vertellen. Oké. Nathalie Maria heeft een vraag. 2. Wat versta je onder slechte mensen omgaan? Wanneer is een mens slecht? Als hij slecht doet, als hij slecht zegt en als hij slecht denkt. Kijk, je hoeft geen moordenaar te zijn om slecht te zijn. Ik ken mensen waar ik nu nog steeds mee spreek. En ik weet dat hij heeft gezeten voor een moord. Omdat het in die tijd, zoals hij jong was, in een soort persoonlijke situatie terecht is gekomen voor mijn tijd. En heeft een moord gepleegd, heeft hij voor gestraft. Maar nu is hij een goed mens. Dat ken ik. Dus ik zeg niet, dan ben je slecht als je slecht hebt gedaan. Maar als jij nu voor mij staat en jij bent slecht doordat je slecht denkt en slecht zegt en slecht doet, ben je voor mij slecht mens. Klaar, je hoeft mij niet te slaan om slecht te zijn. Maar de gedachten, woorden en daden zijn voor mij slecht. Nu. Niet wat je bent geweest, niet wat jij bent in de toekomst, maar wat je nu bent. Dan ben jij slecht. Omdat als je goed bent, ga je niet slecht denken. Omdat als ik goed ben, ga ik niet over jou slecht denken. Als ik over jou slecht denk, dan ben ik niet goed. Dan ben ik of afgunstig, of ik ben jaloers, of ik heb het zelf niet goed op rij. Ja, oké. En nu? Ik wist het, dat deze vraag zou komen. Aha. Tracy, hoe sta je hierin? Bent u voor Israël of Palestina? Ik ben voor God. En ik speel niet voor God. En ik vind dat al die landen dat ook niet moeten doen. En ik denk zelf dat als jij je naaste wil gaan vermoorden, dan ben je niet voor God. Ik ben niet voor een land, omdat ik heb geen tv meer in huis. Ik heb beneden 2 tv's, die staan niet aan. In mijn woonkamer heb ik hem weggegeven. Ik kijk geen tv. Ik weet niet wat er speelt in de oorlog, behalve wat jullie mij vertellen. En ik hoef het niet te weten, omdat ik verander mijn wereld om mij heen. Kijk, er is al oorlogen altijd. Maar als je oorlog voert, wil je winnen. Dus degene die gelijk heeft, wil ze gelijk halen. Als je dan de kinderen vermoordt, of mensen gaan vermoorden, ben ik voor geen één van die twee. Ik vind het verschrikkelijk wat er gebeurt. Ik vind dat het gewoon moet stoppen. Omdat als het niet stopt, ben ik bang dat het is begonnen in Israël en het gaat eindigen in Israël. Dat wil zeggen, Jezus is geboren in die landen en hij is gestorven in de landen. Hij is gedoodgemaakt door de Joden en de Joden beginnen nog steeds iedereen te vermoorden. Dus de Tweede Wereldoorlog heeft 6 miljoen mensen doodgemaakt. Hoeveel mensen moeten doodgaan voordat men stopt met oorlog maken? Ik weet, ik stop met oorlog maken, want als ik ruzie heb met iemand, zeg ik tegen de persoon, jij kan ruzie maken, maar ik doe niet met je mee. Dus ik ben weg uit die ruzie. Dus jullie maken ruzie, maar zonder mij, omdat ik doe niet mee. Het enige wat ik doe, is gewoon naar mezelf kijken, of ik gewoon vandaag een goed mens ben. Oké, dat is echt een goede advies. Zeker weten. Zeker weten. Anna heeft ook een vraag. Anna, werk je ook met tarotkaarten? Ja. Ik werk met deze kaarten. En dat is de Mystiek Lenormand. Die heb ik zelf bedacht. Niet getekend, die komen uit de winkel. Maar ik heb heel veel setjes. En deze werken met mij samen elke dag in de praktijk. Dus mensen die voor me komen, ik weet alleen hun voornaam. Ze staan in de agenda, ze moeten wel in de agenda staan. En dan vraag ik de mensen, kies een setje uit. Ik heb er 2 setjes op tafel, kan ook 10 hebben, maakt niet uit. En dan zeg ik, kies een setje uit. Ik zeg, geef mij een getal, dan geef je mij een getal. En dan ga ik kaarten leggen. Maar ik ga eigenlijk al praten en dan draai ik de kaarten om. Dus het is niet dat ik het uit de kaarten lees. Ik bevestig
eigenlijk mijn woorden doordat ik de kaarten laat zien. Dus stel dat ik aan het praten ben, ik draai om, dan zijn die plaatjes eigenlijk heel simpel wat ik zeg. Stel dat je hier een boodschap krijgt, dan heb je een boodschap. Dan ben ik eigenlijk aan het praten en dan draai ik het eigenlijk al om. Dus ik speel met de kaarten. En dat is een soort bevestiging op dat ik het niet verzin, zeg maar. Een soort hou vast. Oké. Maar je geeft wel consult en ik had begrepen, je geeft ook cursus voor de tarotkaarten. Ik geef cursussen, ik geef consulten, ik geef lessen, ik ben mentor, ik ben teacher, ik ben prediger, ik doop mensen, ik trouw mensen, ik ben de directeur van de 3 voedselbanken. Ja, ik geef ook Facebook live. Eigenlijk leef ik wat er komt. Wat er komt. Ja, meester Isaac geeft het. Ik ben eigenlijk alleen maar de instrument. Dus ik ben de doorgeefluik van hetgene wat hij wil. Als mensen mij vragen voor dit of dat, het is zo uitgebreid dat ik niet eens kan vertellen, dit is mijn specifiek. Maar wat ik ben is een instrument, dat is het. En ik kan in trance gaan, en als ik trance ga, spreek je ook letterlijk met meester Isaac. Wil je dat zien, zou ik zeggen, google op mijn naam, Tracy Bouwers. Dan zou je mij vaak zien in trance, dat ik ondervraagd word door mensen en dat meester Isaac op dat moment van alles gaat vertellen. Dus ik geef heel veel lezingen. Oké. Hier, good guy, good life. Goedenavond, good guy. Dus ja, hoe goed ben je? Maar hij vraagt van, ben u Anna net als Abraham Hicks? Ik ken geen mediums. De ene medium die ik ken, dat is Rosemarie Althea. En toen was ik heel erg jong en naïef en bang. En die had ik gezien in Engeland, met heel veel toeval. En die loopt op mij af en ze zegt, als ik gek ben, dan ben jij ook gek. Verder ken ik geen mediums. Ik ben 1 keer met mijn vrienden naar Ogilvie geweest. Ik ben er gefrustreerd uitgegaan. Omdat het was niet zoals ik hoopte het was. Ik heb Sjaar even gekeken. Ik werd ook gefrustreerd op de tv. Ik dacht, hoe kan je horen en niet horen? Ik ken niemand behalve mijn meester in de goddelijke wereld. Ik ben niet gefixeerd voor roem. Ik ben niet gefixeerd voor geld. Ik doe gewoon hetgene wat ik hoor te doen en dat doe ik graag. En ik resoneer niet op roem, omdat heel veel mensen hebben mij altijd geprobeerd om een programma te krijgen in die tijd dat het helemaal hot was. En Joop en Talpa, al die in die tijd. Ik wilde niet. Ik heb altijd gezegd, klein blijven, groot worden. Omdat al doe ik weer op 5 mensen op dat moment, 5 mensen helpen op dat moment. En 5 mensen krijgen een boodschap van hun overledene. Of meester Isaac kan zijn werk doen, omdat hij werkt voor de bron der wijsheid. Dan is dat voor mij genoeg. Omdat die 5 mensen brengen weer 10 mensen. 10 mensen brengen weer 20 mensen. Omdat ik heb nooit geresoneerd van, geef me een zaal van 2000 mensen. En dan kan ik maar 10 mensen of 20 mensen een boodschap geven. Dat is voor mij niet genoeg. Daar ben ik gewoon te perfectionistisch voor. En ja, klein blijven, groot worden, zei ik zo. Oh, iedereen is... Kijk, je gaat ook niet vragen als jij naar de tandarts gaat. Ik ga je niet tegen de tandarts vragen. Ben je net zo goed dan de tandarts daar in die andere kant van de straat? Dat ga je niet zeggen. Kijk, ik zeg niet dat ik goed ben. Ik zeg alleen dat ik mijn werk doe. Omdat ik werk voor de goddelijke wereld, punt. Oké. Hier, Ehawe zegt, ja, Anna, je bent zoals Zwitserland. Je bent niet voor Israël, je bent niet voor Palestina. Ik ben eigenlijk voor mezelf en voor God. En als ik voor mezelf ben, bedoel ik van dit is wat ik ben. En dit wat ik ben, straal ik uit. En dit is wat ik resoneer terug. Als de mens dat zou gaan doen en hij zou allemaal hetzelfde doen wat ik nu zeg. Dus ben voor jezelf. Dat je zegt, dit is wat ik ben. En zorg dat jij duidelijk bent wat je bent. En ook tegen de ander zegt, dit is wat ik ben. Dus ben je slecht, zeg dat ook. En ben je goed, zeg dat ook. Ben je liegen tegen de ander, zeg dat ook. Dat is wat je hoort te zijn. Kijk niet naar de buren, kijk eerst naar jezelf. Omdat het is heel makkelijk te zeggen, die is dat en die is dat. En jezelf sla je gewoon over. Omdat mensen hebben allemaal kritiek voor de ander. Maar kijken niet naar zichzelf.
En hebben bij wijze van spreken hun eigen huishouden verwaarloosd. Of hun eigen carrière verwaarloosd. Of een moederschap of partnerschap. Alles verwaarloosd. Maar kijken altijd naar de buren. Omdat het is veel makkelijker om dat te doen dan naar jezelf te kijken. Ja, zeker. Ja, het is soms moeilijk om naar jezelf te kijken. Zelfkritiek, zeker. Hier Anne vraagt, Anna, is Isaac een engel? Ja, voor mij is het mijn echtgenoot, omdat we zijn geestelijk getrouwd. Maar dat is voor deze geboorte, want anders had hij mij nooit gevonden en ik had ook hem nooit toegelaten. Ik ben niet makkelijk wat betreft partners. Maar meester Isaac is een Indiaan. Meester Isaac heeft geleefd, zijn laatste leven in de Sioux-stam. In 1230 was zijn laatste leven. Dat ken ik allemaal, heeft hij me allemaal laten zien. Heeft hij ook aan zijn cursisten laten zien. En toen de tijd waren we rond 2 mannen. Ik was de zoon van die stam en hij was tenminste zijn man. En hij hoorde me eigenlijk een stuk opvoeding voor mij te geven. Dat was het laatste leven dat hij heeft geleefd. Ik heb het allemaal gezien, ik heb het allemaal meegemaakt, ik heb het allemaal verteld. Zelf in trance heb ik die taal gesproken. Maar ja, je reïncarneert en hij is niet meer teruggekomen. En hij heeft de naam meester Isaac aangenomen. En ik noem hem ook meester Isaac. En hij is de lachende gids. En hij brengt, als hij in mij is, brengt hij alles met zoveel liefde, zoveel geduld. En zoveel andere energie dan dat ik nu na zou kunnen doen. Zou ik niet eens in de schaduw voor kunnen staan. En hij is met mij geestelijk getrouwd. Omdat, ja, we hebben nog meerdere levens. En die geestelijke trouwerij was nodig om dit te kunnen voldoen. Ik had hem niet toegelaten als hij mij niet had overtuigd dat ik echt een instrument was. Want ik heb eerst hem uitgedaagd van, als het echt zo is, bewijs het mij dan. Maar ik ga echt niet voor schut staan voor honderden mensen keer op keer. In de tussentijd heb ik meer dan 100.000 mensen gesproken, meer zelf. En tot nu toe heeft hij me nooit in de steek gelaten. Oké. Ik heb hier familie Hoekstra. Zeg, als u moet kiezen wie de premier van Nederland wordt en u kan uit deze 2 kiezen, kiest u dan voor Halsema of Kaag? Geen voor beide. Tracy, wat gaat gebeuren met de nieuwe kabinet, met 2024? Kijk, in eerste instantie hoop ik dat het kabinet, die eigenlijk ons land gaat vertegenwoordigen, hoop ik dat dat kabinet echt wel weet wat ze gaan doen. Ik hoop zelf dat het kabinet eerst vrede gaan stichten tegen elkaar. Want het gaat niet alleen maar om hun eigen welzijn, maar dat de welzijn van ons, van de medemens die Nederland is. Dat wij gewoon echt gerespecteerd worden als mensen. Dat we niet gezien worden als kudde. En als gezien worden als mensen die hun roem geven, die hun die kabinetzetel geven. Ik hou geen politiek bij, zoals ik zei, ik kijk geen tv, maar ik ben wel helderziend en heldervoelend. En nog meer. Dus ik weet dat heel Nederland regie eigenlijk met heel veel ego te maken heeft. En heel veel zetels en winst en gelijk en geld en macht. En daar ben ik niet voor. Dus als ik de zeggenschap had gehad over de politiek, dan had ik gewoon gewild. Ik ben niet eens weer stemmen. Maar dat doe ik niet, omdat ik ben, wat dat betreft, ik heb geen zeggenschap erop. Mijn stem gaat toch niet tellen. Deze woorden gaan ook niet tellen om verschil te maken. Dus ik zou zeggen, de mens zou eigenlijk moeten winnen. Dus de Partij voor Arbeid, al ken ik die partij niet, had moeten winnen. Dat is mijn gevoel. Oké. En de Partij voor de Dieren. Hier Charles zegt, voelt u soms niet als een last? Nee. Ik voel me helemaal niet als last. Ik voel me zo gelukkig. En ik ben een heel gelukkig mens. Als ik werk, dan ben ik de allergelukkigste mens. Ik heb geen last. Ik voelde mij 28 jaar lang als last.
Ik wilde deze last niet. En ik heb heel veel geleerd en ik heb heel veel boeken geschreven, omdat ik moest narcisme doormaken. Ik moest cum laude slagen in narcisme, overleving. Ik heb dood gezien, ben dood geweest. Ik heb overval meegemaakt, ik heb misbruik meegemaakt, verkrachtingen. Ik heb heel veel meegemaakt. Dus ik kan bijna overal meepraten als deskundige. En toch ben ik geen last. Ik ben een winst voor de maatschappij, omdat elke dag weer help ik de mens. Oké, hier Maria Trom zegt in het papiaments, ik vertaal even, je kan niet in God geloven en je geloven in helderziende. Kijk, als het zo zou zijn, hadden ze me dat niet moeten maken. Kijk, ik heb hier Jezus achter me en ik kan je zo meenemen naar het kruis. En ik kan knielen naast Jezus en ik kan in tongen spreken. En ik kan bidden zodanig dat ik de mensen laat trillen en laat huilen. Dus als de Heilige Geest is gekomen op Meester Jezus. En ik, Meester Jezus, alles, ik geef mijn leven voor hem. Alles noem in mijn bestaan als de hoogste voor mijn zijn. Als ik dat kan zeggen, en hij heeft mij helderziend gemaakt, dan moeten jullie echt bij Meester Jezus zijn en niet bij mij. Oké, duidelijk. Familie Hoekstra nog een keer. Wat is uw standpunt over de SGP? Als ik weet wat dat is. Familie Hoekstra, leg maar even uit wat is de afkorting van de SGP. We wachten op je. Dus good guys, heeft juist, dat zeg ik ook Anna. Ervaring deskundige ben ik ook nu bedankt. Leven ervaring. Ja, hij zegt, Hoekstra zegt, de gereformeerde partij. Wat ik al zei, ik hou echt geen politiek bij. Kijk, soms moet ik echt wel zeggen, ik weet niet. Kijk, ik weet nog wel dat ik ooit bij de Katshuis ben gevraagd, toen ze daar aan het debatteren was, stond ik voor, toen ik nog jong was. Ik weet wel, dat laat ik het zo zeggen, ik weet dat er geen enkele partij nu aan de macht is waar wij allemaal baat bij hebben. Dus ik weet wel, en dat zeg ik als helderziende, dat er ontzettend veel vrede moet komen en transparantie moet komen. Vanaf die kant dat er woorden gezegd worden die omgezet worden in daden. En zolang wij steeds maar woorden horen en elke keer komen andere woorden bovenop en andere woorden zijn vergeten door de nieuwe woorden en jullie allemaal weer geloven dat het waar is wat ze zeggen, of ik zeg jullie, wie hier ook in gelooft. Ik zie nog geen daden. Ik zie eigenlijk al lang van alles gebeuren en nog steeds niks gebeuren. En ik krijg nog steeds de slachtoffers in mijn Isaac en de Schittering, die nog steeds voedsel cadeaubonnen nodig hebben, elke dag weer, om dus de dag door te kunnen komen. En er gebeurt nog steeds niks van de partijen, dat die mensen niet meer hoeven te bedelen. En dat armoede echt hier bestrijd is. En dat de mensen van de toeslagaffaire eigenlijk al hun oplossingen al hebben gekregen. Ik zie dat nog steeds dagelijks in mijn praktijk. Ik geef nog dagelijks bonnen weg tijdens een sessie van €10 gratis boodschappen doen. Omdat er wordt niks gedaan. En ik kan je vertellen, al dat geld wat Isaac en de Schittering op heeft gebouwd, heb ik ingestopt en weer ingestopt. Dus het is niet gekomen van donaties in de grote zin van de uitkeringsinstantie of belastinggeld. Nee, wij worden zelf veroordeeld dat we dat allemaal moeten betalen, maar krijgen we niet, toch? Dus wij worden juist tegengewerkt en kapot gemaakt als het was gelukt. Maar God is groot, dus overwinnen eerst God en dan zal je mij overwinnen. Hè? Omdat ik hou zijn hand vast en ik weet dat heel veel mensen doodgemaakt zijn door het verkondigen van het geloof, of in de gevangenis zijn terechtgekomen voor het verkondigen van het geloof, of aan het kruis genageld zijn door het verkondigen van het geloof. Mij mag dit allemaal overkomen, omdat waar dan ook, en hoe dan ook, hij is maar één God, en dat is de God die ik vasthoud, en dat is de God van rechtvaardigheid. Oké, hier heb je Tracy, EHW. Is helderziende zijn een verdienmodel?
Zo ja, heeft u een KVK? Ik heb een KVK, hartstikke. Ik heb een KVK en als jij bij Social Deal gaat en jij koopt een foutje, het geld gaat gewoon naar de armen. Dus jij koopt en ik werk voor de armen. Dus ik krijg gewoon elke maand mijn salaris van Isaac en de Schittering en dat was het. Oké, dus die geld die jij verdient bij een consult of wat dan ook, die investeer je Ga weer. terug naar Isaac en de Schittering. En het wordt gestart als jij een sessie wil, koop je een foutje bij Social Deal of jij maakt voor Facebook, stel dat je van het buitenland een sessie wil, uit Thailand, waar dan ook, maak het geld over bij Isaac en de Schittering. En dat geld gaat dus op die konto die al die boodschappen betaalt, omdat al die boodschappen die daar zijn, behalve wat we krijgen, kopen wij in, tegen de datum in. En verkopen wij eigenlijk met een kleine winst om de huur en de elektriciteit en de manskracht, degenen die in dienst zijn. En daar ben ik ook een van, en de bedrijfsleiders ook, dat die allemaal hun salarissen krijgen. Maar voordat we zo ver waren, heb ik eerst al mijn geld moeten verdienen om het allemaal op te kunnen zetten. Dus wat jullie zien, elke busje, elke koelkast, heb ik zelf betaald uit mijn eigen zak. Ja, ja, ik wou even over die voedselbank, Isaac, wou ik even nog mee wachten. Maar ja, je begint ermee al. Ja, ik vind die voedselbank een fantastisch idee. Hoe kwam jij aan die idee? Had je een droom gehad? Of had Ja, een droom. Een droom. Lieverd, een droom. Werkelijk een droom. Ik woon in Nieuw-Vossemeer. Ik was op bezoek bij een vriendin, die woonde in Rotterdam. En ik kende haar, ze had mij gezien in Life van Cooking. En ze kwam voor mijn sessies en langzaam is in mijn leven geïntegreerd. Want de mensen in mijn leven zijn jaren in mijn leven. En ze bestuderen mij ook om te kijken of ik gewoon geen neppet ben en of ik nog steeds alles helder zie. En ik was daar en ik was in Groningen en ik keek naar buiten. Of ik keek voor me heen, ik ging staren. En ik zei van, hoe zou het zijn om in Rotterdam te wonen? Wel, ik had het al eerder geopperd. En nu was het gewoon een soort angst. Van, ik weet niet of ik hier kan ademen, maar ik moet naar Rotterdam. En ik kreeg een droom dat ik dat moest doen. Maar ik wist alleen maar dat ik dat moest doen. Maar ik wist niet hoe en wat. Toen was ik in Groningen en was ik les aan het geven. En opeens sloep ik zo uit. Ik zeg tegen mijn studenten, ik moet naar Rotterdam. Ik weet niet hoe. Hoe kom ik hier binnen? En toen op een gegeven moment zegt een student, mijn zoon wil schipper worden. En die heeft in Maaland een antikraak. Misschien kan ik hier connecten. En dat heeft ze gedaan. En toen ben ik gaan connecten met zijn zoon. Ja, Allard heet die. En zo zijn wij in Rotterdam gekomen. Eerst in Antikraak. En toen tegenover de Maaland was de Bree. En toen zei iemand, daar is een gebouw. En het was een klein gebouw. En misschien wil je daar iets doen. Een spiritueel centrum. En ik dacht eigenlijk voortzetting van kaart leggen, cursus geven. Iemand anders uit Vlissingen zou kinderyoga geven. Iemand anders wilde een kamertje huren. Samen zouden we de kosten delen. Maar op het moment dat wij de opening hadden en helemaal feestelijk waren, ging alles mis. En ik kwam te zitten met het pand. En ik had getekend voor het pand. En toen kreeg ik nog meer dromen. Geef eten zondag aan de minderbedeelden. Maar hoe kom ik aan eten? Toen kreeg ik meer dromen. En toen werd ik geleid tot de echte voedselbank. En die gaven mij donderdag eten, boodschappen. En zondag gingen we koken voor de armen. 25 mensen. Maar toen die Carla uit de voedselbank, die gaf niet meer. Ik heb allemaal geen connecties meer gehad. Heb ik mensen achter mij. Maar als ik zei, ik onthoud goed. En zij was niet eens dat we de resterende, wat we hadden, nog voor 10 cent verkochten. Maar ik moest ook die pand betalen. Nou, en toen is zij mee gestopt. En toen kreeg ik nog meer dromen. Dat ik moest gaan bedelen. Toen ben ik gaan bedelen op de markten. Voor de leftovers, de restjes. Deur aan deur. Bij de supermarkten. Doe een boodschap, maar doe ook een boodschap voor ons. En zo kwamen we meer en meer. En toen stonden mensen in de rij. En toen wilde ik eigenlijk niet groter worden. Ik was gewoon bang.
Ik had zoiets van, waarom gaat hij zo snel? Ik kan dat niet. En ik wil dat mensen Isaac en de Schittering zo opzetten, niet ik. De tweede locatie. En meestal zeggen, nee, jij. En zo heb ik maar mezelf in de diepte gegooid. En 11 jaar verder staan we dan nog. Voedselbank Isaac bestaat al 11 jaar. Ja, Wauw. Wauw. Het is bevestigd in Rotterdam. Ik had begrepen, je hebt 3 filialen zelf. Klopt dat? ja, we hebben 3. En we wilden eigenlijk altijd 4, om 4 windstreken. Maar mijn beste vriendin en ik toen zijn uit elkaar gegaan. En toen is er ook een stukje oorlog ontstaan tussen haar en mij. Omdat het was ontzettend veel, niet van mijn kant, maar gewoon met allen ruis omheen. Als je zo diep bent met elkaar en je gaat uit elkaar zoals echtgenoten uit elkaar aan, komt ook hijza. Dus er kwamen heel veel. En zij zou de 4e met mij doen. En toen uit respect voor haar heb ik gewoon de 4e niet door laten gaan. Omdat we zijn uit elkaar gegaan. Zij was de helft van mijn ziel, zeg maar, op dat moment in mijn spirit voor dit te doen. En het ging gewoon niet meer. En we zijn uit elkaar gegaan. We hebben geen kwaad woord meer naar elkaar toe. Maar we zien elkaar natuurlijk niet. Dat had tijd nodig om de wond te helen. Omdat, het was veel gebeurd. Nu wil ik wel mij overgeven als de financiën zodanig goed zijn om toch de 4e te doen in 2024. Maar het moet wel kunnen. Het is heel veel te doen. We hebben heel veel vrijwilligers nodig. We hebben bedrijfsleiders nodig. We moeten eigenlijk financieel alles op orde zetten. Omdat er komt heel veel geld bij kijken. Omdat als je voor 50 iets koopt, krijg je gratis brood. En datgene wat we in de voedselbank hebben. Maar 50 cent is 50 cent op heel veel kapitaal wat we moeten betalen elke maand. Om alle koelkasten, vriezers, alles te laten draaien, zeg maar. En ook de mensen uit te betalen. En stroom, krijg je subsidie voor? Nee. En benzine voor de vrachtwagen? Al die vrachtwagens heb ik zelf betaald, zelf gekocht. Allemaal zelf. Wauw. Oké, maar van waar krijg je die spullen? Zijn de supermarkten bewust van wat jij doet, bezig bent? Ja. Iedereen, want ik heb dus een goede achterban. Hè? Dus dat zijn de connecties die communiceren ermee. Want ik hou me bezig met mijn sessies. En als er handtekeningen gezet moeten worden en besluiten moeten gemaakt worden op groter niveau. Maar ik heb niet 24/7 tijd daarvoor. Omdat ik heb iedereen, bedrijfsleiders, leidinggevenden op zijn plek gezet. Boekhouder, advocaat, iedereen heeft zijn plek. Dus daar zijn ingangen, het wisselt natuurlijk. Omdat de supermarkten die geven niet meer zoveel zoals eerder. Dat we dus de afschalingen krijgen. Ze hebben andere ingangen. Dus wij proberen heel veel in te kopen tegen lage tarieven. En dan te vechten te komen met wat winst. En links en rechts hebben we dan onze donaties die we krijgen in spullen. Die we dan ook weer in de winkel kunnen zetten. En we houden er rekening mee dat we dus veel lager zijn dan de supermarkten. Liefst 1/3 van de supermarkten. Maar we moeten eigenlijk ook altijd rekening mee houden dat we wel alles kunnen betalen. Dat is het eigenlijk. Ja. Dus ik heb zoveel jaren gewerkt als medium zijnde. Dat eigenlijk 13 jaar lang als medium zijnde. Dat heb ik allemaal omgezet in Isaac en de Schittering. Dus Isaac en de Schittering is ontstaan door het geld van de mediumschap. En dat is eigenlijk volledig hoe het is gegaan. Dus dat zijn dus geen taboes. Ja, hier familie Hoekstra vraagt, u zou moeten samenwerken met de stichting Odeon in Rotterdam. Ik weet niet, die stichtingen. Wat ik al zei, dit was niet een droom die ik heb gehad van, ik wil voedselbank opzetten. Ik ben een medium. En die droom was dat ik gewoon mensen moest helpen in nood. En dat het zo groot is geworden,
heb ik nooit een ondernemingsplan gemaakt. En elke leverancier of donateur die iets geeft, zetten wij op prioriteit, we gaan het ophalen. Al moeten wij zondags iedereen uit bed trommelen, we gaan het ophalen. Het is nog beter dan dat wij deur en deur gaan lopen en te bedelen. Wel als de instroming stopt, dat we niks meer hebben, kunnen we ook niks meer geven. Dus het blijft niet geparkeerd bij ons. Het is niet zo dat wij het verzamelen. Nee, en het is ook niet zo dat dat geld dat er omgezet wordt, dat het op mijn bank gaat. Dat gaat gewoon naar Isaac en de Schutting. Dit is een stichting. Dus dit is een non-profit, maar alles moet betaald worden. Dus als mensen zeggen, oh, daar wordt heel veel geld omgezet, het wordt allemaal betaald. Anders kan je het niet omzetten. Dat is Nee. logisch. Ik bedoel, je weet zelf, als jij gaat werken, krijg je loon. En loon betaal je je leven mee. Ik betaal niet aan de Schutting mee. En het is eigenlijk andersom. Eerst mediumschap en dan niet in de Schutting. En nu mag ik mijn mediumschap weer opzetten. Wil ik weer optredens gaan doen in het land. En dan ook weer op iets in de Schutting storten. Dus niet voor mijn eigen privé. Want ik heb niks nodig. Ik heb alles al. Oké. Familie Hoekstra, de Meester Foundation, ik dacht dat die bestaat niet meer, joh. Dus ik sta verbaasd van, je praat over de Meester Foundation. Ik dacht dat die is meer dan, volgens mij, 5 jaar al, dat het niet meer bestaat. Maar oké, ik ben benieuwd. Maar ja, misschien heb ik het te mis. Dus... Waar gaan we het over? Ja, die familie Hoekstra zegt de Meester Foundation. Maar ja, en nu zegt ze, jawel, die zijn doorgestart. Oh, oké, dat wist ik niet. Dus ik ben benieuwd van die Meester Foundation. Stichting Meesteren, ik kan me herinneren. Ja, maar oké. Tracy... een vraag. Wat is het verschil tussen een helderziende en een medium? Want je noemt... Ja, dat is een heel goeie. Dankjewel voor die vraag. Kijk, een helderziende ziet helder. Hè? Een medium, die is een net zoals van, ik wil geen kleine cola, ik wil geen rode cola, ik wil tussenin. Ik ben de schakel tussen hemel en aarde. En ik ben daardoor helderziend. Ruikend, proevend, voelend, wetend. Ik hoor stemmen, ik zie beelden. Dus ik ben een medium, dus ik sta tussen die twee werelden. Maar al mijn zintuigen zijn ontwikkeld. Dat maakt mij dus medium Tracy Barrett, helderziend, horend, wetend. Dus het moment dat ik in de praktijk loop, zie ik nog wel helder, maar ben ik ook mens. Dus je hebt lichaam, geest en ziel. Dus die mens, helderziendheid, hoef ik niet te gaan gebruiken om over jou te gaan praten. Ik gebruik het alleen maar op het moment dat mijn meester Isaac zegt, gebruik het. Dus ik luister eerst naar hem of ik die informatie door moet gaan geven. Want ik ben niet sensatiegericht. Ik ben als mens zijnde best wel een prater, maar ik ben ook heel erg stil. En heel veel op mezelf gericht, omdat ik verspil niet mijn energie zomaar, onnodig, zeg maar. Omdat, ja, zonde. Omdat je kan heel veel meer doen als je energie goed gebruikt. Dus het verschil is, een medium heeft ook altijd een meester. Want als ik helderziend ben en ik zie van alles, stel dat ik nu zie bij jou iets in de keuken, dan zie ik het wel. Dan zeg ik, ja, klopt, maar wat heb je daaraan? Wat heb je aan als ik dat zie? Dus jij moet een boodschap krijgen die helpend is. Dus ik ben een medium die helpt. Spiritueel help ik je. Dus ik coach je naar next level. Maar jij hebt altijd nog de vrije wil om te doen met deze informatie wat je zelf mee wil doen. Dus als je zegt, ja, ik doe er niks aan. Nou, het gesprek wordt opgenomen. Na een tijd later kom je terug. En dan zeg je, ja, dat heb je gezegd. Dat heb ik gedaan. En nu heb ik dat resultaat. Ik zeg, ja, had je dat gedaan? Had je dat resultaat? Dus ik zie wel helder. Maar ik ben en blijf nog steeds onder de hoede van mijn meester Isaac. Oké. Maar als er mensen bij jou zijn langs geweest voor een consult, of ze zitten met een vraag, of ze willen wat graag weten.
komen ze terug? Wat wordt gezegd daarna? Zijn ze geholpen door de meester Isaac? Nou, natuurlijk. Want die mensen die eigenlijk rondlopen bij mij, zijn allemaal studenten. Dat zijn allemaal mensen die voor mij werken nu, indem ze dus mij eerst nodig hadden in hen privé. Ze zijn zodanig overtuigd geworden dat ze dus allemaal nu toegewijd zijn in devotie. Dus ik heb al duizenden voorspellingen gedaan, wat kinderen, trouwen en echtgenoten, partners en elke dag weer. Morgen heb ik weer de hele dag vol en als je een afspraak wil bij mij, moet je 6 weken wachten. Dus het resultaat vertelt het. Kijk, ik ben niet goed omdat mensen dom zijn. Ik ben goed omdat ik goed ben, klaar. Oké. Maar als jij bij mij komt en jij wil sensatie, krijg je dat niet. Ga niet mijzelf verkopen als circusattractie. Je bent niet een circusattractie. Heb je me nodig? Weet waar je voor komt. Mis iets, ik vertel het je. En ik ben nu gewoon puur in gesprek met je. Ik ben hier helemaal niet van plan om sensatie neer te zetten en jullie te overtuigen dat ik helderziend ben. Omdat ik heb eigenlijk al lang gezaaid en ik oogst al lang. Je kan niet goed zijn. Een zanger kan niet goed zijn als hij volle zalen trekt. Dat kan niet. Ik kan niet 11 jaar een schutting hebben als ik niet dienstbaar ben. Ik kan niet 24 jaar dit werk doen als ik niet elke dag optreed. Dat kan niet. Dan ben je gewoon zogenaamd in de keuken doe je wat en dan verdien je wat daarbij. En heb je een uitkering en heb je gewoon een baan daarnaast. Nee, ik heb gewoon geen baan daarnaast. Het is fulltime my job. Oké. Tracy, je zei ook, je praat met de overledene. Hangt er vanaf, heeft hem een leeftijd? Kan het zijn dat die overledene moet kort overleden of maakt niet uit, zoveel jaren? Hoe doe je dat? Communiceren met dat is energie. Het gaat vanzelf. Het gaat vanzelf. Kijk, op het moment dat iemand een afspraak maakt, wordt er vooraf gezegd, kom je voor jezelf, heb ik genoeg aan jezelf. Kom met positieve instelling, schrijf ergens op je vragen die je daarna kan stellen. Meestal zijn ze al lang beantwoord voordat je weggaat. En dus als je foto's hebt op je toestel, doe ik even mijn ogen opzetten, heb ik meteen gescand, energie heb ik meteen op mij genomen, of tot mij genomen. Overleden heb je foto op tafel, ik scan hem even en dan wacht ik wat er gaat gebeuren. Je gaat zitten, ik stel mij voor, de bandrecorder gaat aan en meester Isaac neemt het over. Ik weet nooit wat er is gezegd daarna. Ik onthoud het niet. Mensen vertellen mij wat er is gezegd daarna. Nou, het maakt niet uit hoe lang je overleden bent, zolang je maar de kracht hebt om met mij te communiceren. Omdat jouw energie connect met mijn energie. Dus op een gegeven moment hoor ik stemmen. En pas geleden was wel heel grappig. Was 2 sessies, maar mijn agenda stond 1 naam eerder dan een andere naam. En dus ik zeg, maar ik hoor deze nu aan tafel te hebben. En ze zei, die dochter komt later. Nou, ik zeg, ik hoop dat meester Isaac niet die namen door elkaar gooit. En op dat moment, die vrouw krijgt haar sessie. En zoals zij mijn nieuwsgierigheid even kwam kijken of het dat was. Nou, ik ben heel perfectionistisch. Ik denk, als je bij mij aan tafel bent, doe dan tenminste je huiswerk en weet waarvoor je komt. Ik bedoel, je gaat niet in huisarts en je zegt, hij zegt, wat kom je doen? Weet ik eigenlijk niet. Ik heb je gezien en ik wil even kijken of je het kan. Dat is voor mij minder inspirerend dat jij geholpen wil worden. Nou, de tweede sessie, dat was de dochter die aan de eerste zat. Meester Isaac zegt, de moeder mag bijblijven. En op dat moment komt de persoon door. En de foto was eerst niet omgedraaid, met de fotozijde naar beneden. Dan is het voor mij, is die dood of is die levend? Nou, die was dood. Dat was een jong meisje. En dat jong meisje vertelde mij, was nog niet zo lang dood. 2 jaar of zo. Dat zij ruzie had met de vriendin. En over haar jongen. En ik hoor het dus zoals jij het hoort. En daarna had ze zichzelf doodgemaakt. Dus dat meisje aan mijn tafel liep eigenlijk al die tijd met dat gevoel. We hebben ruzie gehad om die jongen. En daarna heeft zij zelfmoord gepleegd.
En een meisje vertelde mij hoe ze dus eigenlijk in emotie had gehandeld. En eigenlijk, en dan was dat een opbouw van die sessie. En een meisje was 2 jaar dood. Ik heb ook mensen die heel kort dood zijn. En ik doe zelf ook stervensbegeleiding. En dat vind ik dan heel erg mooi. Omdat dan begeleid ik iemand in de dood. En dan hoop ik dat die later mij komt spreken. En dat ik dan een instrument kan zijn. En dat is dan nog nu ik ouder word heel vreemd. Omdat ja, jij hebt ook een leeftijd. Dus ik ben al langer hier. En dan heb je een stervensbegeleiding. Die ken je dan levend. En dan zijn ze dood. En dan praten ze met mij. En dan vanaf de andere kant. En dat is dan voor mij nog meer krachtig. Omdat dan denk ik, hey, zo heb ik je ook eigenlijk in leven niet gezien. Hoe jij van binnen was. Omdat je ogen laat ook iets zien. En ja, dat is nou de vervolg van mijn mediumschap. Dat ik verder kan... iemand zegt dat hij met de dode hamster praat. Nou, Dat die praten we heel veel met zijn dode hamster. ja. Nou ja, ik heb ooit een dode hamster gehad, Babsi. Daar heb ik nooit meer gesproken. En helaas. Dus ik praat wel met energieën. Maar een dier kan ik niet mee praten. Een dier kan mij dingen vertellen. Maar een dier heeft geen hersenen om mee te praten. Dat gaat niet. Oké. Anna zegt, als ik contact heb met een medium, vraag ik of ze een boodschap voor mij hebben. Dan komt het er een overleden of een engel die mij de boodschappen doorgeven. Maar ja, mijn vraag is, hoe weet jij dat? Dat is die overledene die, ja, of het is je zus of je vader of je moeder. Hoe weet jij dat? Dat het die persoon omgaat. Hoe weet jij dat? Een overledene die geeft eigenlijk altijd bewijs. Een overledene geeft altijd bewijs dat hij het is. Dus een overledene vertelt jou dingen via mij die jij herkent. Bijvoorbeeld iemand is met zijn hartstilstand of iemand had benauwd. Of, hij vertelt specifieke dingen die jij alleen maar kent. Of hij laat mijn oog vallen naar iets wat helemaal niet uitziet als iets waar je zou zeggen, oh, dat is van die overledene. En een hanger of en daar zit er as in en het ziet er niet uit als een hanger van as. Dus echt specifieke dingen. Ik herinner me nog altijd een meisje en dat is echt, was ik nog heel jong. Ik was in Prinsenbeek aan optreden en uit het niks komt zo een klein meisje lopen uit de muur op mij af. En ik kijk naar haar en zij begint te praten. Ze neemt mij over. En ook de kindsenergie. Dat kindenergie. Dat meisje vertelt mij dat zij op een gegeven moment, oma, opeens viel ik zo naar achter en toen werd het zo mooi licht. Nou, op dat moment moest ik bijna in huilen uitbarsten. En ik hoor in mijn hoofd, herstel jezelf, herstel jezelf. Omdat ja, meisje was 6. En ik heb een kleindochter 5. Laat staan dat dat mij zou overkomen. En dus dat meisje die vertelt mij dan hoe ze dus over is gegaan. En ze laat me zien, dat mooie licht, zeg maar. En die opa die kwam in de zaal. En op een gegeven moment werd ik uitgenodigd in huiskamergroep. En een meisje kwam weer door. Ze heette Esmeralda. En de meisje vertelde mij dat iedere keer, ze wijst mij, ik zat in de woonkamer, om de hoek was een belletje. Ze zegt, ik zit altijd te bellen op die bel. Dan gaat oma kijken, maar er is niemand. En de meisje ging meer klagen. De meisje vertelde dan dat ze dus van sneeuw in de tuin, en dat ze allemaal trapjes had gemaakt in de sneeuw. En dat ze hele pad had gemaakt met sneeuw. Maar het was niet bij de deur. Dus alleen maar waar zij liep. Van die dingen. En op een gegeven moment, de vader, die was heel erg nieuwsgierig naar mij. En die kwam en dat bleek de vaste accordeon te zijn van André Hazes. En die man was daar, ik wist het niet. Ik moest opnemen een pilot voor een tv-programma. En ik toestemmen, ik zet het aan en ik kende die man niet. En doe mijn sessie. En op het eind zegt hij, mag ik naar de auto?
Dan ging hij naar de auto, ging hij eigenlijk alles halen uit de boeken wat dat meisje zei. Dus alles wat het meisje zei, kon ik dan met mijn eigen ogen zien dat het kloppend was. Dat zijn van wel die mooie dingen die daar gebeuren. Oké. Maar Tracy, een vraagje. Ja, Good Guy had een vraag. Een moment, heeft die, Anna, ook een wetenschappelijk onderzoek gesproken vanuit uw omgeving? Wat was het antwoord toen? Ik weet niet wat er gevraagd wordt. Oké. Ja, een wetenschappelijk onderzoek gesproken vanuit uw ingevingen. Even kijken of ik een oplader heb voor het opladen van mijn telefoon straks. Ik heb nog 50%, maar ik zit hier ergens naast. Nee, kijk, als een wetenschapper mij wil onderzoeken, Ja. hoe dan ook, ze kunnen mij niet onderzoeken. Omdat een wetenschap wil niet dat ik gelijk heb. Omdat eens ergens iemand die zegt, goh, ik loon 1 miljoen uit als je bewijst dat je medium bent. Ik zou dan meedoen met dat. Waarom niet? In eerste instantie, ik heb die miljoen niet nodig, ik zou niet weten wat ik ermee moet. Ja, behalve bij iets in de schittering stoppen. En tweede, je krijgt die miljoen toch niet. Omdat men wil niet geloven, de wetenschappers, dat het echt is. Omdat er is puur angst. Want als jij het extern gaat zoeken of God bestaat, dan ga je het niet intern zoeken. Dus wees je eigen wetenschapper. Ga bidden, ga vragen. Ga vragen aan God of hij jou dit of die antwoord geeft. Zet het niet buiten jezelf. Kijk, op het moment dat iemand zegt, ik ben een goede goochelaar. En hij goochelt, je weet gewoon dat het een trucje is. Nou, ik ben geen trucje. Maar een goochelaar, die brengt een illusionatie voor. Als je soms gaat denken, is dat nou waar of niet? Is het echt? Je weet dat het een illusionist is en dat Hans Klok echt niet magie is. Dat weet je. En toch ga je over nadenken. Hoe kan dat nou? Nou, wij zijn gewoon echt. De echte instrumenten zijn echt. Omdat we moeten elke dag vertellen dat we echt zijn. En tot de dood zou ik mij moeten bewijzen dat ik echt ben. Maar dat doe ik tijdens mijn werk, klaar. En ik vind een hele mooie vergelijking met de chirurg. Meester Isaac zei, als je dus naar een chirurg gaat, die zegt ik doe een hartoperatie. Ja, je vertrouwt dat dat de juiste chirurg is. Dat je daar goed uitkomt. Nou, meestal gaat het goed, hopelijk. Hè? En nou, dan ga je gewoon met volle vertrouwen ga je naar die operatie toe. Jij gelooft gewoon dat hij gestudeerd is. Nou, op het moment dat jij naar meester Isaac komt, moet je hem wel vertrouwen. Als jij hem niet vertrouwt, wat kom je doen? Ik bedoel, ik heb je niet nodig in mijn sessie. Ik bedoel, er zijn genoeg mensen die me wel nodig hebben. Dus ik heb jou niet nodig in mijn sessie. Kom je, wil je geholpen worden? Wil je niet geholpen worden? Blijf alsjeblieft gewoon weg. Ja. Ja, hier, Good Guy zegt, er is wel wetenschap dat we kunnen voorspellen. Daarom vroeg ik het juist, misschien had u zo'n gesprek. Ik heb heel veel gesprekken gehad, maar ik ben nog nooit met de wetenschap in een soort onderzoek gegaan. Hoe wil jij mij onderzoeken? Ja, wat ik wel ooit van mijn zoon heb gekregen, dat ze dus hersenscan zou maken en dat je waarneming kan doen en zo'n ding op je hoofd gaat krijgen en dat ze je resonanties voor gaan meten. Dat zou ik best wel mee willen doen. Als zij mij zouden vragen om dat doe ik meteen mee natuurlijk. Maar ik doe niet mee aan quizzen of zo. Oké. Dan zie je dit of zie je dat. Wat heeft mijn moeder aan of wat. Dat doe ik echt niet mee. Maar wil je mij wetenschappelijk testen dat jij apparatuur hebt en kijken of resonanties zijn die daar binnenkomen, dat doe ik echt meteen mee. Ja. Oké. En Tracy, stel je voor, je hebt een klant en die komt voor een consult. En je ziet dat er iets ernstig gaat gebeuren. Ga je dat tegen die persoon vertellen? Of hoe ga je... Als ik het zie, vertel ik het. Alles wat ik zie, vertel ik. Maar ik vertrouw meester Isaac zo goed, dat ik weet dat meester Isaac niks vertelt wat niet hoort verteld te worden.
Ik heb wel gehad dat iemand naar mij is geweest. En het is een heel goede vriend van mij nu. Al eigenlijk was hij al student al eerder. Ik ken hem al jaren. En op een gegeven moment waren zijn waardes niet goed. Zijn waardes, bloedwaardes waren niet goed. En meester Isaac stuurde hem naar de dokter. Meester Isaac constateerde dus kanker. En meester Isaac stuurde hem naar de dokter. En hij ging dus punctie doen, zaadpunctie. En hij kwam terug met de boodschap dat hij over 6 maanden terug moest komen, omdat er niks aan de hand was. En meester Isaac bleef zeggen, je gaat terug, nog een keer, second opinion, desnoods naar het buitenland. Maar ga het absoluut doen. En hij heeft het gedaan, en deze keer hebben ze goed geprikt. Bleek dat hij tweevoudig kwaadaardige kanker had, die heel gauw verspreidend was. Na 6 maanden was hij er niet meer, als hij naar de medici had geluisterd. Dus hij leeft nu nog, en hij is nog steeds een heel goede vriend van mij. En zijn leven is gewoon helemaal gezond. Ja, dus ik maak wel van die dingen mee. Dus ik stuur ze wel naar dokters. En ik heb al heel veel kinderen te aarde gebracht. Dat ik wel zie dat een kind bij jou geboren wil worden, maar dat het niet werkt. En dat het niet lukt, dat je lichaam het loslaat, et cetera. En nou, dan stuur ik ze naar de medici. En dan zie ik dat het kind komt. Maar dat ik even moet begeleiden daardoorheen. Dus ik zie heel veel echtscheidingen. Ik zie heel veel kinderen geboren worden. Ik zie ook de dood. Ik zie ook mensen die doodgaan. Maar dan weet iemand eigenlijk al dat die terminaal is. Maar jij bent voor het eerst bij mij. Dus ik kan het dan zeggen. Maar jij weet het eigenlijk al. Of anders stuur ik je naar de dokter met al die klachten. Dus ik ben secundair. Ik wil absoluut niet in dezelfde categorie gezet worden dan Jomanda. Helemaal niet. Omdat Jomanda had geen meester Isaac. En zij zag dan wat er gebeurde. Zag misschien wat. Maar het was voor mij te simpel. Ik zou nooit zo willen werken. Want als ik zo zou werken, zou ik niet genoegen nemen met mijn werk. Ik vind het te makkelijk. Dat je dan als instrument werkt en jij resoneert en ze komen en ze helpen. Vind ik allemaal best. Vind ik allemaal fijn. Maar ik wil gewoon wel, ik ben een stier. Ik wil wel tastbaar. En ik wil ook groei zien. Ik wil niet, zoals ik 10 jaar terug was, wil ik ook niet nu zijn. Ik wil wel groei zien, ook bij mezelf. En het moet natuurlijk niet saai zijn. Ik wil ook niet dat het altijd maar hetzelfde werk is. Dat het gewoon saai wordt. Dus ik daag mezelf ook uit dat het wel je meer en meer inhoud heeft, gevoelsmatig. En mijn geluk is werkelijk dat ik niet materialistisch ben. Ik vind het helemaal niet erg om met mijn fiets naar mijn werk te gaan. En mijn auto is al gestald 4 jaar. En later daar. Ik eet het Isaac in de schittering. Ik drink het Isaac in de schittering. Mijn kleding komt links en rechts. Mijn hele huis is gemaakt door mijn broeders. Ik kreeg het laatst mijn adres te horen waar ik ging wonen. Komt allemaal naar me toe. Dus werkelijk wie goed doet, wie goed ontmoet. Zeker weten. Dat onthoud ik altijd. Altijd. Maar Tracy, heeft meester Isaac een boodschap voor Nederland? Wat moeten we gaan doen? Wat moeten we gaan opletten de laatste tijd? Er is oorlog hier, oorlog daar. Vooral die oorlog Oekraïne, Rusland en al die reutemeteut. Voordat je mij een antwoord op mijn vraag gaat geven, Chell vraagt van, ga ik meer kinderen krijgen? Ik zei al, ik ga nu geen waarnemingen doen. Oké. Ja, dat is deze programma niet voor gericht. Nee. Op het moment dat je meer kinderen wil krijgen, dan moet je gewoon bij mij komen. Kijk, ik ken je nu niet. Ik heb geen energie op dit moment voor deze persoon. Ik zie hier een tekst onder staan en dat is gewoon. Het is niet zo dat ik een encyclopedie ben en weet nou wie jij bent. Nee, dus ik heb mezelf daar niet op gericht en dat ga ik niet doen. Kijk, ik doe niet mee aan die social media en zodanig dat ik dat zie als bezigheid. Ik doe mee aan social media omdat ik zie dat als een ingang tot de medemens. Dus als mensen de hele dag, dat zie ik dan is er iets
over mij gepost. En er zijn heel veel opmerkingen, maar ik lees ze nooit. Ik lees het nooit. Ik post mijn dingen en ik lees nooit de opmerkingen. Ik lees ook nooit wat mensen over mij vinden. Ik lees ook nooit mijn recensies. Ik google niet op mezelf zodanig, omdat ik wil die ruis niet. En ik weet dat de medemens mij probeert ook uit te dagen, liefst uitlachen. En dan zie ik eigenlijk altijd Jezus voor me. Omdat hij hoefde de kruis niet te dragen. En dus ik doe daar niet mee. Als je echt wil weten of je meer kinderen kan krijgen, boek een sessie bij Social Deal. Ga naar meester Isaac toe. Ga naar minder bedeelden. Je doet nog iets voor de maatschappij. En dan krijg je van mij horen. Dan moet ik mijn werk doen. En dan lever jij je bijdrage aan de maatschappij. Nou, dan is dat niet een mooie deal. Ik bedoel, ga niet in mijn portemonnee. Ga terug naar de minder bedeelden. Ja, zeker, zeker. Maar om het terug te komen op mijn vraag, is het wel mogelijk van dat meester Isaac, wat had hij tegen jou verteld van wat moeten wij voorbereiden als Nederlander of als mens? Kijk, als het zo doorgaat, wordt het alleen maar erger. Dus meester Isaac zegt, als het niet stopt, dan wordt het alleen maar erger. Dat zegt meester Isaac echt duidelijk. Dus jullie, mensheid, moeten letterlijk gewoon eigenlijk dezelfde gedachten bijhalen van dit kan zo niet verder. Dus als Nederland meedoet met die ruis, komt die ruis ook deze kant op. Het is hetzelfde dat mensen aan het ruzieën zijn en je gaat daar kijken, je bent bij die ruzie, op een gegeven moment kan je ook een klap krijgen. Dus eigenlijk zou je simpelweg die ruzie buiten je deur moeten laten zeggen van, het is niet aan mij, ik sluit mijn ramen, mijn deuren, ik doe niet mee aan die ruis. Dus als jullie niet mee willen doen aan die oorlog, verbind je daar niet mee aan met die oorlog. Dus Nederland zou gewoon letterlijk, wat die vrouw al zei, Zwitserland moeten worden, gewoon niet mee bemoeien. Want als je mee gaat bemoeien, wat niet voor jou is, dus een oorlog van die religie, van die strijd, waarom moet Nederland meedoen? Kijk, er is overal wat. Afrika heeft honger. Breng geld naar Afrika. Als je wilt dienen aan die oorloglanden, pak je vliegtuig en ga daar dienen. Ga daar de oorlog uitvechten, maar breng het niet in Nederland. Omdat als het eenmaal hier is, ja, dan is er gewoon einde zoek. Dan komt er gewoon een grote wereldoorlog alweer. Ik zal even batterij opladen, wacht even. Ja. Oké. Ja, hier hebben wij Clinton Coleo. Ik hoop dat ik goed die achternaam uitspreekt. Ja, dus ik had een vermoeden van die oplader. Die mobiel van haar. Maar oké. Ja. Krijg je hem als je niet eerder oplaadt. Snel. Je hebt een vraag van Clayton. Anna, hoe kan je meteen weten wanneer een medium kletskoek praat? Oh, dat voel je. Dat voel je. Intuïtief voel je dat. Dan is het zo niet een resonantie. Kijk, het moment dat jij niet klikt met het medium, hetzelfde als je niet klikt met je therapeut. Als jij een hulp wil hebben van een therapeut, het klikt niet, ga daar niet nog een keer heen. Dus op het moment dat een medium zodanig zichzelf aan het overtreffen is, dat ze gewoon alleen maar gelijk wil hebben. En dat ze gewoon dingen vertelt over de toekomst. En niet vertelt waar jij nu mee zit. Dan is het niet kloppend. Omdat het moet kloppen. Het moet kloppen in je gevoel. Het moet kloppen. Dus jij moet je vragen kunnen stellen. En medium moet eigenlijk een verhaal kunnen opbouwen. Zodanig uit het stukje verleden naar heden. Ze moet jou het gevoel geven dat ze jou kent. Dus het medium is een schakel. Het is net als nu ik mijn telefoon oplaad. Ik haal nu energie uit het universum waar ik het ook haal, dat mijn telefoon opgeladen is. Op het moment dat ik dus werk, haal ik iets uit iemand, uit God, uit meester Isaac, uit de raadgevers, uit de bron waar jij mee geconnect bent, om mijn boodschap door te geven. Dus ik haal het ergens vandaan. Omdat uit mijzelf kan ik het niet vandaan halen, omdat ik ook maar vlees ben. Ik eet ook
Ik drink ook, ik ga ook naar bed en ik ga ook naar het toilet. Dus ik ben een mens. Maar op dat moment ben ik bovennatuurlijk. Dus het moment dat jij het gevoel hebt, het klopt niet. Stel vragen waar jij niet speelt mee. Je gaat het niet testen. Gewoon vragen en de antwoorden moeten kloppen zijn op je hart. Dus voorbeeld, stel dat je vragen stelt over je partner. En het medium weet hoe de relatie uitziet. Gaat het medium vertellen aan jou hoe die relatie in elkaar steekt. En waar jij problemen mee hebt. En hoe het anders kan. Dus jij krijgt hulp van het medium. Dat is wat wij horen te doen. We moeten geen poppenkast doen. We moeten niet zeggen, oh koffiedik kijken, we zien dit. Nee, wat kan het je nou schelen wat je morgen koopt? Je bepaalt zelf wat je morgen koopt. Of wat voor auto je rijdt, of wat voor schoenen je koopt. Dat is helemaal niet interessant. Het gaat om dat jij het gevoel hebt, ik word geholpen in mijn dagelijkse zelf. Kijk, ik kan politiek niet veranderen. Ik kan wel zien, als politiek zelf niet verandert, dan gaat het er niet goed uitzien. Dat zien wij hier bovenop. Omdat God zegt, de oorlog is ontstaan bij de mens. Dus de mens heeft de oorlog gemaakt. Dus het moet ook stoppen bij de mens. Oké. Dus nogmaals, ja, ik hoop dat Clayton die antwoord op je vraag heel duidelijk is. Ja, je moet naar je gevoel luisteren. Het moet kloppen. Het moet gewoon kloppen. Oké. Tracy, ik wou je net Anna en Tracy, alles door elkaar. Ja, je noemt mij schittering. Schittering en dan ga ik mijn best doen om te schitteren. Maar ik weet alleen niet welke kant ik moet kijken in deze kamer. Ik moest hem draaien. Dus ik denk, ik kijk scheel, maar ik weet, maar niet uit. In het echt zie ik er anders uit, denk ik, hoop ik. Nee, luister. Je had mij verteld, je bent bezig met een boek. Wat is de bedoeling van die boek? Het is heel mooi. Mees Isaac heeft heel veel verteld. En het is een vrouw die maakt ontzettend graag foto's. En zij maakt foto's en ze heeft met mij de zielsinspiratie-uitzending gedaan. En ze pakt de tekst van Mees Isaac en ze plakt ze bij de foto's. Maar Mees Isaac was met zijn boeken eigenlijk zo goed als klaar. Omdat degene die ze uittypte, die is de eigen weg opgegaan. En nou, dus ik heb genoeg boeken. En ja, die zitten in de boekenkast en ik kreeg ze ook gratis weg. En zij kreeg de toestemming voor dat boek. Omdat ze maakt zo ontzettend mooie foto's. Mijn hele huis plakt daaronder. Met tekst van Miss Isaac, zo denkertjes. En dat is net zoals van, het inspireert. Het inspireert om even na te denken, bij stil te staan over bepaalde gedachten over het leven. Nou, daar komt dus een boek uit. Het heet ook Zielsinspiratie. En je kan op mijn internet, op mijn pagina kan je kijken. Het wordt ook gewoon gratis verspreid op internet. Er komt ook een boekvorm uit. En alles wat ik doe ik zodanig dat het gewoon, of ik geef het gratis mee in de sessies, of het is gewoon, het is allemaal, ja, vaak leg ik bij, wat je denkt van, nou, haal ik daaruit, komt daar weer terug. Maar ja, dus ja, het komt een hele mooi boek uit. Het heet Zielsinspiratie. Wat voor cursus geef jij, Tracy? Mees Isaac geeft heel veel cursussen. Hij heeft vroeger in de tijd ook een week, dat hij een week met zijn cursisten was opgesloten en bewustwording en groeicursus gaf. Rebirthing, healings, magnetiseren, van alles. Maar nu in Vinkenbaan 73 is die boven gebouwd. Ja, ook weer op mijn weg gekomen. En dan geeft die cursus positiviteit. Hoe je positiviteit in je leven kan doen. En bewustwording en groei. Maar eigenlijk kaart jij de onderwerp aan. Wat jij eigenlijk in geleerd wil hebben. Wat je wil leren. En die cursus geeft hij jou. Dus hij geeft cursus zonder dat ik überhaupt... Ik heb niet eens een lagere school. Ik ben gewoon niet geleerd. Dus hij geeft cursus zoals hij vindt dat hij op dat moment in die groep toepaste cursus kan geven. Dus het heeft allemaal mee te maken hoe jij dichter bij jezelf komt, hoe je meer uit het leven haalt, hoe je blokkades opheft,
hoe je de angst overwint en hoe je je dromen vervult en hoe je gewoon een beter leven gaat leven. Omdat, vergeet niet, jij gaat de aarde, maar er zijn ook mensen die blijven. En als jij geen rekening houdt met de mensen die blijven, er is wel reïncarnatie. Als de wereld helemaal verrot is en jij komt in de wereld te leven, dan had je eigenlijk nu in deze tijd deze boodschap gewild. En dat was de boodschap: zorg dat jij de wereld wat verbetert voordat jij überhaupt de wereld verlaat. Oké, maar Tracy, een vraagje, hè? Geloof jij in reïncarnatie? Ja, ik weet het. Ik weet het. Omdat ik heb levens gezien toen ik al klein was. En toen ik klein was, resoneerde ik eigenlijk al op Indianen, indem ik helemaal niks wist van Indianen. En meest Isaac is een Indiaan. Thuis werd geen tv bijna aangezet. En als het aangezet was en ik zondagmiddag mocht kijken, ging ik kijken naar Indianen en al die tranen en de bewustwording. Ik herkende dat in mijn ziel. Maar ook dat ik altijd bang was voor oorlog. En ik weet dat ik ook een leven heb gehad in de Tweede Wereldoorlog. En nog meer levens weet ik. Dus dat ik ze erken en ook mensen erken in die levens. Omdat ik ben geboren in de sluier van vergeetachtigheid, zoals jullie ook. Maar door meditatie en rebirthing krijg je dus visualisatie en ook herinneringen. Maar Ja. het is en blijft een soort flashback. Maar je moet wel geloven dat die flashback waarheid is. Dat je het niet verzonnen hebt. Kijk, hetzelfde dat ik nu met jou praat, dat ik weet, het is waarheid, het is niet verzonnen. En dat is hetzelfde als ik een ander leven zie, dat ik weet, het is waarheid. Oké, hier heb je Clayton weer. Anna, vindt u dat van je mede-collega's die medium aanbieden via de televisie? Ik zou dat niet doen. Kijk, ik ben ook al lang gecontacteerd daarvan natuurlijk. Maar ik zou dat niet doen. Ik heb die sociale media niet nodig. Ik heb altijd gezegd, wat jij ziet live met mij in de praktijk, zo wil ik gezien zijn, zeg maar. Dus als ik voor een producer aangenomen word en ik krijg daar een salaris van, weet ik dat jullie het zodanig mooi gaan maken dat en mijn haar goed ziet en dit en dat, licht is goed, alles is goed. Dus dat ik overkom zoals jullie dat willen, omdat jullie daar kijkcijfers van trekken. En dat het jullie inkomen is. En op het moment dat ik dat doe, verkoop ik eigenlijk mijn gaven daarvoor. Nou, ik heb dat niet nodig. Ik wil gewoon altijd gezien worden zoals God wil dat ik gezien word. Dus klein blijven, groot worden in de vorm van geven. En ja, ik kan wel naar zo'n lijn, maar ik ken mensen die hebben heel veel duizenden euro's gespeeld aan zo'n lijn. En dan weten ze nog niks. Want als jij naar iemand toe gaat en die gaat jou een beetje giswerk doen, net zoals je de astrologiedag ook bij jou kan passen. Van, oh, dat klopt bij mij, dat klopt bij mij, dat klopt bij hem. Alles klopt een beetje als je dus het zo ziet. Maar je moet niet gaslighting doen. Je moet ook niet cold turkey doen, of cold reading doen, cold reading. Nee, je moet iets doen wat de ander... Kijk, als je bang bent voor God, als je als medium bang bent voor God, doe je niet de ander aan wat je zelf niet aangedaan wil worden. Dus je gaat niet voor geld naar zo'n site of naar zo'n medium voor internet. Als je goed bent, doe je het gewoon. Dat je een zaal boekt en jezelf laat zien. En dan komen ze wel. Het publiek gaat wel over je praten. Die gaat wel zeggen, die is goed, die is goed, die is goed. Dat hoef je niet via zo'n internet. Dat hoeft helemaal niet. Ja, ik snap wat je bedoelt. Zeker weten. Met je waarheid. En wie goed doet, goed ontmoet. Dus mondreclame is het beste. De mondreclame. Ja, dus dat klopt. Maar Tracy, heb jij een boodschap voor al onze luisteraars die vanavond aanwezig zijn? Een boodschap die je wil aan ons doorgeven of meester Isaac?
Ik weet het niet. Dus ik laat het Kijk, even... wat ik wel probeer te vertellen tijdens deze avond, toen ik instemde om vanavond mee te doen. Jij vroeg mij, ik had een drukke dag achter de rug en jij sprak me aan. En ik had absoluut alleen maar zin om weg te gaan. Ik ga al heel daarop zitten. Oh, Oh, draait die. Zie je nou dat mirando su camera even. Sì, awe pica pica tá na holandês. Di conto sombra, ja, para mim bisogna francamente a me sabai com basta frequência na so voedselbank na Vinkenbaan, Rotterdam. Onder de Vinkenbaan was aan de Corda, Zuiderpark ziekenhuis. Kutaba te anto ahora que en o temas na trajen kas no mas japonita mes. Wel, e baan nang de Vinkenbaan. Anto enana eting een grote voedselbank die eigenlijk toerhende voor bij enana. Ja, unterhende na unicamente con uitkering. Alleen met een sociale dienst? Nee. Ja, het is voor iedereen. Ik had iemand had zijn baan kwijtgeraakt. Die, joh, ga naar de voedselbank Isaac bij de Vinkenbaan. Die, nee joh, ik heb auto, ze gaan me raar zien en dit en dat en bladibla. Nee hoor, het is voor iedereen. Je hoeft geen papier te tonen dat je hebt een uitkering of wat dan ook. Of je zit in de schuldsanering. Nee, het is voor iedereen. Echt iedereen. Ze hebben van alles, groenten, ik noem maar wat, tomaten voor 10 cent, appels, sinaasappels ook voor 10 cent en pannenkoek voor 50 cent. Beleg, you name it. Ze hebben voor alles, hangt er vanaf wat ze hun van de supermarkt krijgt of wat zij net inkoop doet. Ja, soms is er ook vlees met een vervaaldatum of vandaag of morgen. Die zijn als eerste weg, verkocht. Dus ze hebben voor alles, echt alles. En ja, je krijgt gratis brood. Als ze hebben veel brood, dan mag je zelf 2 of 3 die je kan in de vriezer zetten. Dus ja, ik vind die voedselbank Stichting Isaac een hele goede platform. Ik weet, ze hebben nog een filiaal in Noord-Rotterdam. Maar waar precies in Noord-Rotterdam weet ik niet. Maar ik vind het wel een goede initiatief. Dus ze hebben het hartstikke druk in Arnhem. Dus ja, vandaar had ik haar uitgenodigd. Want ja, alles wordt met de tijd duurder. En je weet niet hoe 2024 gaat lopen. Dus daarom dacht ik van, ja, laten we zoiets in het programma brengen met haar. En zij is een mediahelderziende. Ik vind het, die platform voor haar hartstikke goed. Goed idee, want ja, het gaat tegen verspilling van voedsel. En ja, je weet, andere landen, mensen gaan dood van de honger. En hier wordt heel veel, maar heel veel eten weggegooid, verspild. Dat vind ik wel jammer. Dus vandaar dacht ik van, ja, het zou een goed plan om haar uit te nodigen in Pika Pika talkshow. Ja, zij is weg. Ik denk die mobiel is toch uitgegaan. Jammer dat ik kon geen afscheid van haar kunnen nemen. Maar in ieder geval, lieve mensen, good guy, ciao.
Anna, jullie allemaal, Clayton, Bosnantour, familie Hoekstra. Bedankt voor jullie input hierin, jullie vragen en alles erbij en erop en eraan. En ik hoop dat jullie hadden een goed informatief, educatief, zonder taboe, een Pika Pika Talkshow. Goed gevonden, leuk gevonden. Ja, dus ik zou zeggen, tot dan. En nu is het wel tot de volgende keer. Fijne avond en een hele goede week. Bereid jullie maar voor, want ik had begrepen dat woensdag gaat behoorlijk sneeuwen. Dus bereid jullie maar voor. En ik zou zeggen, een fijne week alvast. Doei doei. You get the best out of yourself every day. But where can you get the best tropical products for yourself, family and friends? You do that at eToco. eToco is the online store that specializes in Antillean, Latin American and American products. Short break at eToco, you can get your favorite herbs, drinks, snacks, hair products, cleaning products and much more. In addition to the excellent service you have come to expect from eToco, we package your order carefully. We will send you your products as quickly as possible. We respond to your calls and messages. You get your products delivered to your door, so you no longer have to lug around in the rain and cold. From Rotterdam, to The Hague, Antwerp, to Central Limburg, and Sketta to Groningen, eToco delivers everywhere. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. Conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad.